aflevering nummer 6. Je kijkt wederom naar het programma In Beeld. Allereerst, we hopen dat je genoten hebt van de eerste gedeelte van de LVK halve finale die we hebben gehad uit Venray, live. In compositie met heel veel andere omroepen. Dus we hopen dat je daarvan genoten hebt. Inmiddels hebben wij de tafel weer helemaal vol zitten met nieuwe gasten. In Beeld, aflevering 6. Ik vertelde het net. Ik zal ze even aan u voorstellen. Aan de van mij linkse kant Peter Rutte, wethouder. Ja. Je mag praten, hè? Oh, dat mag? Oké, ja, dankjewel. Mooi dat we mogen deelnemen aan dit programma. Je staat aan de vooravond van belangrijke verkiezingen. Hoe voelt dat? Ja, het is hard werken. Hè. Het is een behoorlijke campagne wat is opgestart. Dat geldt voor iedere politieke partij. En we gunnen en we hopen voor iedereen het beste. Duidelijk. Ja. In de tussentijd ziet u in beeld een dame zitten die ietsjes aan de achterzijde geparkeerd. Zij heeft een bijrol in de eerste instantie. Straks in tweede instantie, in het tweede gedeelte van het programma, heeft zij de hoofdrol. En die heeft ze ook daadwerkelijk. Haar naam is Floor Jansen. We gaan uitgebreid straks met je praten. Vervolgens, de chique dame van het museum. Mag ik jij zeggen, mevrouw? Natuurlijk, Okay. natuurlijk. Ja. Stel je weer voor. Nou, ik ben Beb Geurt. En mag ik sinds 2 jaar voorzitter van het bestuur van het museum van de vrouw zijn. Oké. En hoe bevalt dat? Ja, hoe bevalt dat? Soms heel erg goed, soms wat minder goed, zoals het in het normale leven ook is. En ook daar. Maar in totaliteit is het zeer de moeite waard om je daarvoor in te spannen. Duidelijk. Aan de overzijde, voor mij aan de rechtse zijde, zit Bas Stelte. Bas, welkom. Jij moet een heel groot verhaal gaan draaien dadelijk, hè? Ja, dat klopt. Jij bent verantwoordelijk voor, onder andere voor het Passieverhaal. Ja, dat klopt. Ik moog de regisseur zijn van het Passieverhaal 2022. Oké. Je bent wel een ervaren regisseur, hè? Dat mogen we toch wel zeggen, hè? Ja, ik spreek trouwens in het dialectdruk, want ik promoot hier een dialect cultuurevenement. Het is jouw keuze. Ik ga het proberen vol te houden. Ervaren, zo zie ik het zelf niet. Ik ben inderdaad al 20 jaar actief binnen Stichting TIBA. En zie gewoon dit grote project ook nu draaien. En die afgelopen 20 jaar schreef ik en regisseer ik inderdaad kleinschalige projecten voor TIBA. Waar staat TIBA voor? TIBA betekent in het Inca's aanpassen en veranderen en verkleuren. Daarom hebben we weer ook een chameleon als logo. En we passen ons aan de omgeving en aan de vraag die er op dat moment is. Dus is er een cultureel evenement waar we weer een steentje aan kunnen bijdragen, dan doen we dat heel graag. En dan passen we ons dat aan. Hoe is dit ontstaan? Het Passieverhaal? De stichting. Dan gaan we 20 jaar terug, want dit is ons jubileumjaar. Dit is voortgekomen uit het jeugd- en jongerenwerk in Nieuwstad. En op een gegeven moment wordt dat jeugd- en jongeren een beetje ervan af bij de meeste van ons. Maar toen zijn we wel door blijven gaan met het ontwikkelen van avonturentochten, theaterdiners, maar ook kunst- en cultuurprojecten. En zo is Stichting TIBA ontstaan. We bestaan we zijn geformeerd uit 16 vaste crewleden. We hebben ook een jeugdafdeling, de Donderdag noemen die zich. En zo zijn we door de jaren heen gegroeid. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie in totaal? Want je hebt het over 16. Ik neem dus aan dat jullie een veel grotere organisatie zijn. Ja, het is zo dat het zijn 16 vaste mensen die maken de programma's. En dan per programma wat we doen, worden vrijwilligers geworven. En dat is een grote vriendengroep om ons heen. En bij bijvoorbeeld een beleefd theater zoals Café René, gebaseerd op Allo Allo, dan kalsen we van een groep van 30 tot 40 man, inclusief muzikanten, regie en geluid. En bij het Passieverhaal zijn het er 140 geworden. Duidelijk. Ja. Daar komen we daar uitgebreid op terug, want we gaan op het einde van dit programma de volledige aflevering nummer 3 met jullie bekijken. Web, dit lijkt me toch een geweldig iets als je een put hebt met zo ontzettend veel vrijwilligers. Jazeker. Dat is heel erg fijn. Het verschil tussen ons museum en jullie als acteurs is natuurlijk dat ieder zijn eigen rol heeft.
een taak heeft. En bij ons ligt dat ook iets anders. We hebben wel verschillende disciplines waar vrijwilligers actief kunnen zijn. Maar ze hebben toch andere rollen als dat bij jullie is. Ja, zeker. Ja. Maar laten we eens even naar die rollen gaan. Want vrijwilligers, daar draait heel veel op dit moment op. Ja. Jullie zijn erop aangewezen. Ja. Jullie zijn erop aangewezen. Ja, jullie hebben mensen in andere dienst. rollen, Ja, ja. precies. Is dit een makkelijke taak om als voorzitter in een organisatie waar je niks van weet? Want je bent uiteindelijk in 2020 ben jij voorzitter geworden. Ja. Dan stap je in een geoliede machine. Toch? Ja, maar zoals iedere machine, die is aan onderhoud onderhevig. En daarbij denk ik dat je de machine ook altijd draaiende moet houden. Dat betekent ook dat er geregeld veranderingen zijn. En dus is het iedere keer weer spannend of je die veranderingen, of die verantwoord zijn, of ze zin hebben. En of je daarmee verder kunt met de groep mensen waar je mee werkt. Een hele, misschien wat een rare vraag, maar waar liggen de ambities voor de aankomende 5 jaar bij het museum? Want het is het museum voor de vrouw. Of Ja. van de vrouw. Nou, alleen al het feit dat het voor van de vrouw is, en de vrouw in deze tijd, die gelijkwaardig is aan de man, Zonder enige twijfel. betekent dus dat er zoveel te doen is, terwijl in het verleden het museum iedere keer heeft gekeken naar het verleden, door verhalen het verleden in beeld gebracht. Was prima. Maar nu zijn we toe aan iets wat van deze tijd is en vooral de ontwikkeling van de vrouw. In het bedrijfsleven, in de wetenschap, in de kunst, laten we maar zeggen op alle gebieden. Daar is het nu tijd voor om met een link naar het verleden, het heden, eigenlijk tot stand te brengen. En dat is een uitdaging. Jullie bieden dat platform aan feitelijk dus elke vrouw en elke bedrijfstak, et cetera, et cetera, et cetera. Dat is waar jullie naartoe willen. Jullie willen een evenredigheid creëren. Ja, gewoon goed laten zien waar de vrouw toe in staat is. En vooral die gelijkwaardigheid aan de orde laten komen. Hè. Dat is voor mij en ik denk ook voor de meeste mensen een echte uitdaging. Duidelijk. En we moeten ook geprepareerd zijn op de bezoekers. Want als we alleen maar oudere bezoekers krijgen, dan is dat op een gegeven moment afgelopen. En daarmee komt ook de toekomst van het museum in de problemen. Dus we moeten iets hebben wat meer ook op de jongere generaties gericht is. Maar hebben jullie voldoende jonge vrijwilligers? Die hebben we nog niet. Wat is jong? Relatief begrip natuurlijk. Dat is waar. Hè? Dat is waar. Maar als wij mensen hebben die 50 jaar zijn, dan zijn het voor ons jonge mensen. Dus dat betekent dat jullie een organisatie hebben die op wat voornamelijk oudere vrijwilligers doet buigen, steunen. Veel oudere vrijwilligers. Die tijd hebben om daar te zijn. Duidelijk. Peter, als ik dit hoor, dan horen we eigenlijk een probleem van vandaag de dag. Heel veel mensen hebben heel veel dingen te doen, zijn met heel veel dingen bezig en vervolgens is er geen tijd meer voor vrijwilligerswerk. Jij bent onder andere wethouder en je doet heel veel culturele dingen en daar heb jij dus ook mee te maken. Hoe ervaren jullie dat binnen jou? Nee, ik formuleer het nog een keer opnieuw. Hoe ervaar jij dat binnen jouw portefeuille, dit soort situaties, deze problemen? Ja, goed. In mijn portefeuille waar feitelijk alleen het beheer openbare ruimte aan de orde is, maar een van mijn onderdelen van mijn portefeuille is ook de evenementen en kermissen, markten en evenementen. Dat is natuurlijk een heel breed begrip. Daarom. Neem bijvoorbeeld het LVK wat in 2020, wanneer was het? Ja. Hier heeft plaatsgevonden in deze gemeente, wat een enorm groot evenement is geweest, wat enorm gedreven heeft op
op heel veel vrijwilligers. Maar niet alleen de vrijwilligers hier uit de Kern, maar echt uit de hele gemeente. Vanuit de carnavalsverenigingen. En ik moet zeggen, dat was een prachtig evenement. Ja, het woord vrijwilliger, ja, je zegt het al, het is een heel breed begrip. En sommige vrijwilligers zijn bezoldigd en sommige zijn onbezoldigd. Een echte vrijwilliger is in mijn ogen iemand wat zich onbezoldigd echt inzet voor de burgers, voor de maatschappij, voor de inwoners. En dat is eigenlijk ook een taak van een goede politicus om daar ook in dat criteria te acteren. Duidelijk. Los van dat verhaal wil ik eventjes, ik gooi het balletje vast op. Je mag hem wat mij betreft al vangen. Ik wil het dadelijk graag met je hebben over die grote fabriek die hier begin in de opening van echt staat. Waar iedereen tegenwoordig over heeft. Het is een actueel punt. Het is echt een hot item, de Valk. Daar kom ik dadelijk op terug. Ja. Want jullie zijn echt met een complete herstructurering bezig daar. Dat klopt, hè? Ja, dat klopt. Het is een behoorlijk project waar wij op het moment met 2 wethouders in acteren. Collega Geert Frisje doet de economiedeel en ik doe de hele infrastructuur. Want dat alleen al, dat is enorm wat er staat te gebeuren. Maar goed, er zijn niet alleen ontwikkelingen hier in de Kerneg. We hebben ook ontwikkelingen in Pei, in Nieuwstad, wat nu helemaal op de schop is gegaan. Dadelijk in toekomst de ontwikkeling in Roosteren. Dus daar gebeurt wel het een en ander in onze gemeente. Duidelijk. Ja. Bas, ik hoor hier het woord acteren vallen. Ja, ik kan geen beter bruggetje leggen. Want acteren is dadelijk wat de mensen gaan doen, de vrijwilligers en allemaal de mensen gaan doen om het verhaal te vertellen. We hebben, de vorige keer is het nadrukkelijk verteld geworden wat er gaat gebeuren. Dus de meesten weten het denk ik wel. Toch eventjes in een nutshell, wat gaan jullie doen? Nou, en belangrijk nog, wanneer? Want het is uitgesteld geworden. Ja, dat is inderdaad een puntje. Ik hoorde net dat Nieuwstad op de shop loog. Nou, gelukkig is weer geschoven naar 2 juli. Het zou eigenlijk 9 april zijn. Maar door corona zijn we moeten schuiven. Maar we zijn nu ook bereikbaar straks. Via de nu bestrate Schoneweg. Nou, wat we gaan doen is... Dat is jouw taak. Ja, daarom. We zitten hier met de juiste mensen aan tafel. Ja. Wat we gaan doen is... iedereen kent natuurlijk The Passion van de EO op televisie. En een aantal jaar terug is bij ons een vrijwilliger opgestaan en heeft gezegd... Ik heb een idee, laten we dat eens naar het Limburgs toe brengen. En het is heel kleinschalig begonnen en inmiddels is het een hele grote productie geworden. En we gaan dus het leidensverhaal van Jezus Christus gaan weer vertellen aan de hand van eigentijdse verhalen, eigentijdse Limburgse popmuziek, als het zo mogen noemen. Ook Limburgse dialogen. Limburgse dialogen, ja. We hebben 3 vertellers die alle 3 in hun eigen dialect, wat Limburgs is of heel Noord-Raan is, het verhaal gaan vertellen. En dat zijn? Ja, dat is natuurlijk onze huidige wethouder van cultuur van de gemeente Ex-Zusteren, mevrouw Bruijsen. Ja, mevrouw Bruijsen. Dat is de heer Norbert Rijans, dat is de burgemeester van de Zelfkant. Die gaat het ook op zijn zelfkant doen. Hij is daar extra les voor hun volgen. Wat leuk. Om dat een beetje bij te schaven. En dat is de schepene van cultuur van de stad Mazeik. En dat is Mirjam Giebens. En zij is ook inderdaad lessen volgen in het Mazeikse dialect. Om het straks in goed te kunnen brengen. En de heurst dadelijk op dat podium en op dat catwalk en op dat plein bij ons heurst dadelijk dialecten van Venlo tot en met Maastricht. Want daar komen we cast van. Dat is breed. Ja. En ook de muziek. Er is muziek van Maastrichtse zangers, van Venlo, van ons eigen gemeente wordt Spik en Span. Wat net al gezegd. Nog nooit van gehoord. Nee, ja. Misschien dat ze ook hebben gezeten. Nee, dat liedje Vriend van hun, dat leent zich natuurlijk voor Jezus en zijn volgelingen heel goed. Dus moet ik daar opmaken dat heel veel muziek die wordt gebruikt in het passiespel, dat het ook daadwerkelijk al vaak geschreven liedjes zijn die worden hergebruikt, om het dan maar zo te zeggen? Alles. Alles zelfs? Alles. Er is maar 1 nummer dat is speciaal voor het passieverhaal geschreven. Dat is het Anthem-liedje, zeg maar. Daar geeft het zich geen goed Limburgs woord voor, Anthem. Dus degene wat dat heeft, mag me bellen. Is nooit meer oproep nu. Dat is het liedje Samen van Sjoerd Bos, singer-songwriter. Maar dat zit alleen in de ouverture, dat wordt weer niet gebruikt. Het zijn echt allemaal bestaande Limburgse liedjes van Marleen Rutte, Andy en Roy, noem het maar op. En de kracht zit hem ook erin
dat die liedjes zo origineel mogelijk zijn gebleven. Dus als Geer strak op die tribune zit of op dat plein en je hoort Spik en Span en je kent dat liedje, kent je dat gewoon mitzingen. Ja. En dat geeft die Dat is wel leuk. samenhorigheid op dat plein. Ja. Op een klein woordje, hij of zij, nou, hebben we dat aangepast. Nederland Lottem, Frans Borlocks, noem het maar op. Ja. En dat is ook de kracht Heel ervan, breed, ja. dat er 1700 lui op dat plein met kunnen zingen. Het hele verhaal is eigenlijk van, ik dacht dat het de dag voor Pasen, dus dat is Goede Vrijdag. Hè, dat is normaal gesproken is dat de dag, dat kan ik me heel goed voorstellen, de kruising van Christus. Is dat verplaatst? Dat hebben jullie noodzakelijkerwijs moeten doen. Kun je me eens vertellen op welke datum het nu op dit moment vaststaat en staat het dan ook vast? Ja, het is nu definitief vast. Dat heeft te maken met allerlei afspraken die we hebben met de Euregio. Want het is een regionaal evenement. Wij hebben ons gesteund door gemeente Euregio, het smalste stukje Nederland. Maar ook onze buurtgemeentes steunen ons. En we zijn verschoven naar 2 juli. 2 juli, ja. En in eerste instantie wordt het natuurlijk wel een beetje raar. Van de geest een verhaal wat in die Porsweg, in die goede wijk plaatsvindt, geest te verplaatsen. Maar we hebben er ook met de dijk over gehad. En toen komen we eigenlijk snel tot de conclusie, het maakt eigenlijk niet goed wanneer ze dit verhaal vertelt. Want het is van alle tijden en het mag altijd en overal verteld worden. Het gaat over liefde, over vriendschap, over verraad, over wij kunnen ze vertrouwen. Het is eigenlijk heel erg eigen tijd. Het is heel erg van nu. Van altijd. Ja, en zeker door die Limburgse dialecten, om die toe te passen. Maar ook onze cast gaat gekleed door een Limburgs modehuis, worden die net nu gestoken. Het speelt zich ook nu af anno 2022. Dus met andere woorden, de acteurs lopen daar gewoon in een spijkerboek. Het zou kennen, ja. Maria niet. Daar hebben we een coupeuse voor. Die zal ik dadelijk er even aan de tand voelen, dan zal ik daar meer over te weten komen. Ik veronderstel dat dit wel iets is waar jullie met veel plezier de schouders onder zetten. Ja, het is... ik zei het straks voor de uitzending begonnen nog. Het is zo leuk om te doen. En veel leren. Elke dag leren weer gewoon bij. Nu werk ik met, wat ik net zei, 140 vrijwilligers. We wisten eigenlijk niet goed hoe we aan gingen beginnen. We zijn gewend 130 man in de zaal. En dan 5 gangen en tussendoor gaat grappen en grollen uithalen. En nu zijn we bezig met 1700 man, livestreamings, uitzendingen. We zitten hier, we zitten bij de radio. Serieus acteren. Ja. Serieus acteren en serieus musiceren. Een liveband, een koor van 80 man, ook uit heel Limburg. Een gelegenheidskoor. Een houtblazersensemble uit Mazeik, een pianist, een violiste die de proloog gaan verzorgen. Het is echt een heel groot project. Ja, en het is heel mooi dat het allemaal vrijwilligers zijn. Dat maakt het heel bijzonder. Ja. Maar iedereen doet er met zoveel passie, zeggen we immer, werkt eraan met. En het straalt ook van iedereen af. Ja. Knap. Ik hoor één ding, Beb. Ik hoor één ding heel duidelijk bij hem naar voren komen. Dat is het typische Limburgs woord groots. Ja. Goed. Zo. Jullie hebben een expositie. Ja. Daar hebben we aandacht aan besteed met de Kerstmis. Ja. 14 dagen geleden is Laura Teunissen hier geweest. Die heeft daar ook nog heel uitgebreid over gesproken. Of was dat vorige week? Daar wil ik even vanaf zijn. Ik dacht, nee, dat was vorige week. Hoe gaat dat? Ja. Laat me zo zeggen. Als ik Jurgens gruitser ben ik toch gruitser. Heeft iemand aangestoken? Heb je dat in de gaten? Ja, ik hoor het. Ik vind het zo leuk. Dat past bij. Hè? Heb je liever dat ik in het Nederlands doorga? Het is en blijft een keuze, Beb. Ik bedoel, sommige mensen die in Limburgs praten, die zullen wat meer moeite moeten doen om je te verstaan. Het is en blijft een keuze. Ja. Voor mij ben je er vrij in. Ik probeer het dan af te wisselen. Maar laat me zo zeggen, deze tentoonstelling is niet direct een tentoonstelling die hoort bij de titelmuseum van de vrouw, bij onze naam. Maar ja, toeval is er altijd. En we hadden gedacht, het zou mooi zijn om met de gebruikers van het prachtige gebouw dat we daar hebben op de plaats, om daar een hommage aan de gemeente, aan de eigenaar en eigenlijk ook een stuk opdrachtgever,
om dan samen iets te ondernemen wat voor de gemeenschap, voor echt en alle kernen die bij echt horen, te laten zien. Nou, en dat is ook gebeurd. Heemkunde heeft eraan meegewerkt, Veldeke heeft eraan meegewerkt, Edith Stein heeft eraan meegewerkt. De Harmonie als gebruiker van de zaal telden we mee als gebruiker. Nou, die waren bereid om muziek te maken, maar ook helaas bij ons is de opening op het juiste moment niet doorgegaan. Ja, dat was... En is de opening heeft maar heel eenvoudig plaatsgevonden, weliswaar met onze burgemeester. En dat was toch eigenlijk een klein maar goed festijn. Oké. Zullen we eventjes een heel klein stukje laten zien van die toch wel sobere opening van Greuts. Greuts op het smaalste stukje Nederland. En daar mogen we ook Greuts op zijn. En daar mogen we ook terecht. Greuts op zijn. Ik kan er niks beters van maken. We gaan even een klein stukje kijken. Kijk eens. Het werkt er nog. Nou. We moeten afstand houden van de mannen. Een sobere opening. Een sobere opening. Maar toch heel goed. Heel goed. Heel fijn. Wel iets waar je Greuts op kunt zien. Waar we zeker Greuts op zijn. En alle mensen die metgewerkt hebben, want daar is weer precies hetzelfde. Ook vrijwilligers, ook mensen die er enorm veel tijd in steken. En ik vind, maar dat is misschien niet ganz objectief, dat we best een goed niveau bereikt hebben. Met dank aan de vormgever en de mevrouw die alles redigeerde. In ieder geval, het is heel goed geworden. Duidelijk. Dus welkom allemaal. Oké. Peter, er staat wat te gebeuren op de Zuiderpoort. Jullie zijn daar vrij grondig aan de gang. Ja. Jullie zijn een monument eigenlijk samen met projectontwikkelaar De Boer aan het herformeren bijna. Ja. Een weg die gaat ineens anders. Die weg ligt er volgens mij al 300 jaar. Ja. Die gaat ineens rechtdoor in plaats van dat die er links gaat. Ja. Jullie gaan een heel centrum ontsluiten. Vertel me eens eventjes, wat gaat daar allemaal gebeuren? Want mensen gaan daar overlast van krijgen. Ja. Nou, overlast, dat is bedoeld, een beetje overlast moet kennen, hè, met gewoon ook in het dialect. Hè, want ik denk dat dat voor ons veel gemakkelijker is om dat te vertellen. Excuus. Ja, dus geen probleem, heel geer zelfs. Ja, dat staat heel wel op stapel. We noemen dat ook het centrumplan echt. Met de hoofdontwikkeling bij de Valk. Rondom de Valk. Er is een hele infrastructuur wat er nu aan het gebeuren is. De wegen, dat wil je zelf aan. We gaan de Diepstraat gewoon maar doortrekken over de achterzijde van de Valk. Dat komt dan weer uit op een rotonde. En dan komen we linksaf en dan komen we weer aan de rotonde. Het wordt een turbo-rotonde. En dan gaan we rechtsop. Turbo-rotonde. Leg uit. Dat is voor een snelle afwikkeling van het verkeer. We hebben al in 2014 dagen een verkeersonderzoek laten doen. Ook om het GVVP, dus het gemeentelijk verkeers- en vervoersplan te ontwikkelen. Om daar al te kijken naar de toekomst toe van hoe gaat het verkeer zich ontwikkelen en hoe krijgen we de afwikkeling in het verkeer. Maar wat het belangrijkste is, dat uit een onderzoek is gebleken dat mensen wat boete echt zusteren komen, niet wisten waar het centrum hoort. Ze reden dus echt in en het centrum was niet te vinden. En die ontsluiting en met name de infrastructuur in deze gaan we behoorlijk aanpassen. Los van het mooie gebouw De Valk, wat we toch hebben weten in stand te houden, mede ook door medewerking van familie De Boer. Het is belangrijk dat we die dakpannenindustrie toch in beeld blijven houden en in de entree van de kern echt. Het is fantastisch. En ik bedank ook de firma en met name familie De Boer erin dat ze die investering gewoon doen. Ik denk ook dat het
een behoorlijke impact heeft op het totale centrum van Eg. Neem daarbij ook de leegstand wat we op een moment hebben en pak vanaf de Gelderstraat richting de verkeerslichten. Ja, daar willen we in ieder geval gewoon naar appartementen, bouw enzovoort. Winkels werden er afgebouwd op termijn. Het gaat niet van vandaag op morgen. Maar de hoofdzakelijke, het winkelcentrum komt dan te liggen van de Gelderstraat naar de Plaats toe met ontsluiting naar het Ursulineplein en daarop ontsluiting naar de Valk, waar veel al food-gerelateerde bedrijven komen en onder andere de grote Jumbo. Wanneer, dan ga ik ook even op plat, wanneer moet dat af zijn? Het streven is gisteren. Maar dat is niet altijd. Dat lukt niet zomaar. Want goed, er lopen diverse procedures, zelfs nog tot aan de Raad van State toe. Maar we hebben wel het volste vertrouwen in dat we het gaan redden. Het is een moeilijke ontwikkeling, want ja, niks doen, dat is geen optie. Want doen we niks, dan verloedert het geheel. We zien het al in Sittard. In begint het al enigszins. Maar dat is het outletcentrum. Maar we proberen toch met de grote trekker, zijn de grote foodmarkt, toch de levendigheid weer en de aantrekkelijkheid. En ook de aantrekkelijkheid voor de winkeliers en exploitanten. Maar zeker ook voor de burgers weer te krijgen in het centrum echt. We hebben het nu net over een stuk ontstoeting gehad. Ja. Goed, u was wethouder van onder andere infrastructuur, u doet evenementen, u bent betrokken bij educatie, u doet heel veel in de openbare ruimte. Ja. 8 jaar wethouder. Ja. Wilt ze nog 4 jaar doorgaan? Als God beleeft, zeggen ze in het dialect, dan willen we er nog wel echt voor gaan. Het is een mooi vak. Ik ben bijna 70 lentes in mei. Maar dat mogen ze geen lentes van hebben, hè? Wat bleef? Dat mogen ze geen lentes van hebben, hè? Nou, waarom niet? Dat zijn gerasszomers. Dat zijn gerasszomers. Nou ja, zomers. Nee, maar goed. Dat zijn die wel. Ja. Nee, maar zolang als men nog de uitdaging heeft. Precies, als dat nog goed is, dan vind ik prima. Bas, we hebben de dame erachter zitten die zich dadelijk even voor de volgende of ze even plaatsjes willen maken voor Maria. Dat geeft een wichtige gelegenheid om heel even door dadelijk onder de camera doorkroepen. Oh, dat komt goed. Dat geeft een wichtige gelegenheid om even naar de web te gaan als je even goed willen wisselen. Ja. Dat gebeurt live in de uitzending, dus dat gaat allemaal spannend worden. Dat is allemaal niet zo. Ik zit ook achter me van alles gebeuren. Beb, wat heb je hier op de planning staan voor de aankomende jaren? Want ik neem niet aan dat het ophelt bij Groets. Nee, natuurlijk niet. Wat ik juist al zag, het past eigenlijk niet in de naam Museum van de Vrouw. We willen in het najaar, eind van het jaar, weten we nog niet zo precies, weer verder gaan met alles over de vrouw. En we hebben een overkoepelende titel voor de eerste jaren. Zij maakt het verschil. En onder dat zij maakt het verschil komen verschillende takken. En als het gaat wie het nu ervoor staat, dan zal ons eerste tentoonstelling werden vrouwen in de criminaliteit. Oh, interessant. Staan die? Die bestaan. Ja. Zware dames. Die bestaan. Zware dames. Ja. Niet om het te romantiseren. Geen zware jongens, hè? Ja, juist, dat zijn de zware dames. Niet om het te romantiseren, maar tegenwoordig is cybercriminaliteit en drugscriminaliteit, die wordt even goed bedreven door mannen als vrouwen. Dus we willen een actueel onderwerp of een actueel boekbeeld hebben. Mm-hmm. We weten nog niet precies wem dat precies wordt. Maar, nee, vrouw. Een vrouw. Ja. Alleen maar vrouwen. En onder de titel komen we verder, wat ik juist al aangaf, de vrouw in de wetenschap, de vrouw in het bedrijfsleven, de vrouw in de kunst, de vrouw, gang maar verder, wat die vrouw allemaal duidt tegenwoordig. En dat is geld voor. Dus dat is de planning voor de eerste jaren. Ambitieus? Ja, vooral de eerste titel is best ambitieus.
Maar heb je daar voorbeelden van? Want er moest natuurlijk ook eens op kunnen staan. Ja, natuurlijk hebben we voorbeelden. En dat is best intensief werken om het inhoudelijk code op een rit te krijgen. Want dat is toch de prioriteit dat het inhoudelijk code is. En dan komt de vormgeving. Feitelijk is het dan een combinatie. Want het moet ook aantrekkelijk zijn voor bezoekers. Maar dit is natuurlijk ook interessant voor mannen. Nou, we zijn hier nu, want de mannen hebben in zijn algemeenheid gedacht dat het museum van de vrouw is. Dus wat houden die door te zoeken, behalve de keer dat er een tentoonstelling is geweest over de lingerie. Toen is de verhaal gekomen. Dus het is toch heel bijzonder. Ze zijn selectief. Maar de bedoeling is dus toch dat het ook voor mannen toegankelijk is. Duidelijk. We besteden dus ook heel veel aandacht aan educatie. Hè. Dat wordt veel jus al. En dat betekent ook de middelbare scholen en andere belangstellende echt voor te lichten en doorheen gaan bezoeken. Nou ja. Duidelijk. Ik ga eens even inmiddels een overbuurvrouw. Ja. Wie kan ik het beste introduceren, Floor? Als de heilige Maagd Maria? Of wat had ze zelf in gedachten? Ja, daar heb ik er niet zo over nagedacht. Maar Maria vind ik ook prima. Oké. Ja. Dan geest ik dus als de eerste onbevlekte vrouw ter wereld. Geest ik dadelijk acte de persoon schrijven in het passiespel. Ja. Wie is deze rol? Wie dicht terecht gekomen volgens mij af? Dat is een goede vraag. Dank je. Ja. Dat begon natuurlijk met het feit dat ze voor het passie vooral Lu zochten. Dus zei een auditieronde hij ze opgezet. En via een collega die ook in de organisatie meedeed, die hij gevraagd van, goh Floor, is dat niet gaat voor dich? Is bezig met zingen en ik zie niet dat wel doen. In eerste instantie dacht ik van poeh. Heb ik dat eens bekeken, wat het allemaal betekende en wat er allemaal van de werd verwacht. En toen vond ik het toch wel iets hoog gegrepen. En toen heb ik me dat eens even laten bezinken en me dan eens over bedacht. En toen dacht ik, ja weet je, het is weer een ervaring. Het is leuk om het te doen en op een andere manier ook weer met muziek bezig te zijn, jullie leren kennen. En toen heb ik gewoon opgegeven. En het goed aangepakt. De vriend zit ook in de muziek. Die zei, kom, we gaan de studio in. We gaan dat auditienummer opnemen en dan gaan we dat te gooi doen. Dus dat was al een hele ervaring. En kreeg ze natuurlijk een Lieske met een tekst. Ze willen ook weten wie ze zich presenteert. Wie vertelt ze, wie brengt ze het over. Dus daar heb ik ook heel op gestudeerd. En toen ben ik de auditie gaan doen en knikkende knieën. Maar ga je er een goed gevoel over. En blijkbaar de mensen van de commissie ook. En het heeft even geduurd. Maar uiteindelijk kreeg ik dan te horen dat ik de rol van Maria mocht doen. Ja, ik vond het ja, dank je. Ja. Even een hele onbeleid. Wat is die leeftijd? Ja, het vroeg is toch niet een dame? Nee, maar dat is Maria, dus vandaar. Ja, ik ben Maria, maar... Nee, oké, maar goed. Als het zo'n gevuldig vooraf vindt, mag ik me in het principe niks doen. 2022 was dat. De best een ex-zusterse vrouw of kunstig van Boete de gemeente? Nee, ik ben niet van zusteren. Ik ben echt van Boete de gemeente. Ik ben van Steen. Steen, ja. Oké. Doe eens dadelijk de meest fascinerende rol spelen die een vrouw kind spelen. En dan begint dus niet over die dame op de Titanic, dat vooral, want dat cover, dat is ook iets spannend. Maar de was de moeder van Jezus. Ja. En je zich daarop inleven. Want doe eens terug naar de jaartelling. Ja. Of eigenlijk daarna, want... Ja, uiteindelijk weet Maria dat ze haar zoon gaat verliezen. Want die heeft een kind verliezen. Die heeft het gesprek met ons Olivier gehad over. Ja. En ik ben zelf moeder. Dus in dat stuk kan ze zich wel inleven. En ik moet zeggen dat we in de repetities en zo ook wel heel goed begeleid werden in een stuk acteren. Leren inleven.
Ja, en op die manier probeert ze zich ook met hun handvaten dat eigen te maken. En ja, zich erin in te leven wie het is om die kind te moeten verliezen. En te weten dat ze dat gaat verliezen. Dat lijkt me een ontzettend emotionele tour die wat ze moest trekken. Alvorens ze daar daadwerkelijk op het podium steeds. Ja. Ja. Wie lang moest dit gaan doen te repeteren? God, hoe lang is het aan het repeteren? We hebben een tijdje stilgelegen natuurlijk. Bas, wanneer zijn we begonnen met repeteren? September zijn we echt begonnen. September. Ja. Dat zeggen de 36 god, ik denk dat ze wordt gesproken, die had ik om te weten. Maar Ja, even. ik snap wat ze zeggen wel eens. Ja. Maar even terug te komen vooral. De Christie Rol. Ik probeer me dat even voor te stellen. Ik probeer even, dat ga je natuurlijk niet, maar ik probeer een dienst gewoon te kunnen stellen. Vervolgens, de Christie Rol, die moest gaan repeteren. Die is een boekwerk met alleen maar teksten. Die moest gaan zingen. Die was multifunctioneel bezig. Die was in feite de motor van het team, want op dich draait alles samen met Jezus. Wie bereidt zich er moreel op voor? Want er komt dadelijk een ontlading. Ja, ik laat het over me heen komen. Ik merk nu voornamelijk enorm veel passie. Wat Bas ook zegt, we zijn echt allemaal met heel veel passie met bezig. Enthousiasme, zin om veel te leren. En het wordt stap voor stap. Hè. Ik bedoel, de begint met de nummers die ze kreeg. Die ga je ze die beloesteren, die ga je ze die eigen maken. Dan komen repetities met de dirigenten die dich erin begeleidt. Dus met Suze gewoon dat we met z'n allen toegroeien naar dat evenement. En dat is niet iets, ja, waar ik me genoeg meteen al een voorstelling van maak, maar ik groei er langzaam in. Maar verandert het dich als een mens? Daar ben ik namelijk op benieuwd, heer. Goh, Ik kan me voorstellen, als ze zo geduist, dat op een gegeven moment een klein beetje van die humeur gaat verdraaien. Zeker wie spannender het gaat worden. ja, tot nu niet. Oké. Niet dat ik wel het enthousiasme vooral van zin hebben, verheugen op het samen ermee bezig zijn. En de dingen die eigen maken, die er inderdaad in inleven, het stuk van zichzelf maken. Het stukje verdriet wat er onlosmakelijk aan verbonden is, dat zal nog komen. Nu is het vooral absorberen en genieten. Ja. Duidelijk. Dit is ook cultuur, hè, Peter? Dit is een geweldige cultuur. En zeker het brede aspect waar ze op inspelen. Ik denk dat het een geweldige uitdaging is om dat ook groter neer te zetten. Wie de regisseur dat allemaal Bas, dat keurig bedacht heeft. Dus je moet gewoon naar hem luisteren en dan komt dat zeker wel goed. Maar ja, cultuur, wat is cultuur? Muziek is cultuur, hè? Voordracht is cultuur. Hè? We hebben de echte revue is cultuur. Hè? Er is heel veel cultuur. Hè? Het carnaval is een enorme cultuur. Ja, absoluut. Ik ben zelf 60 jaar lid van de Harmonie, van 10 jaar voorzitter. Dus ik weet best wel hoe het met de vereniging omgaat. Hè. Dat is ook cultuur. Amateurvoetbal, sport is ook cultuur. Ja, dus hoe breed is het? Hè? Ja. Ja. Maar ik ben nu toch even bij dich. Ja. Ik wil toch even dat vooral met wat gebeuren op de Diepstraat. Dat wil ik even die afvragen. We gaan heel even een filmpje kijken. Ja. Dan kun je heel even toezien wat de bedoeling is, wat Peter en alle mensen die met hebben gewerkt voor ogen hebben. Gaan we eens even kijken. Zoals u hier ziet, beginnen we bij de aansluiting met de A2. En dan gaan we nu in vogelvlucht richting het plangebied. Hier ligt de bestaande rotonde, welke later uitgevoerd zal worden in een turborotonde. En dan komen we uit bij de Sint-Janskamp. In het midden ziet u hier de nieuwe Jumbo Food Market locatie. En nu midden in beeld is de bestaande Diepstraat. Allereerst zoomen we nu in op de Sint-Janskamp. Hier ziet u, zoals eerder vermeld, het vrijliggende fietspad. Links het terrein van Holbox en rechts het terrein van de Food Market. En nu zoomen we verder in op de nieuwe rotonde.
Als we nu omkeren en weer terug gaan richting de rotonde, gaan we verder inzoomen op het onderdeel verlengde Diepstraat. Hier de rotonde, kruising Sint-Janskamp, verlengde Diepstraat. En recht voor u ziet u nu de nieuwe weg van de verlengde Diepstraat. Hier is duidelijk de vrijliggende middenberm te zien. En op deze locatie komt een nieuwe kruising tussen verlengde Diepstraat en Diepstraat. En zo gaan we door naar de bestaande Diepstraat in, waar het fietspad weer aanliggend wordt aan de bestaande rijweg. Hier links is de indraad van de tandarts, die in de presentatie ook al eerder naar voren is gekomen. Dan draaien we om en gaan we weer terug richting de kruising. Hier ziet u dan weer de kruising tussen de verlengde Diepstraat en de Diepstraat, waarna we de Diepstraat in zullen gaan. Dit is het ontwerp van de Diepstraat welk aansluit op het bestaande centrum van Echt. En rechts ziet u dan weer de aansluiting met de Asterbergerweg. Dan gaan we nogmaals terug de Diepstraat in. En komen we weer uit bij de kruising. Dit is wat gaat gebeuren. Ja. Wanneer moet dit klaar zijn, Peter? Ja, straks dezelfde vraag, hè. Ook gisteren als het aan ons ligt. Maar we zijn er al volop mee doende, hè. Die verlengde Diepstraat, dat zijn we aan het doen. Kijk, die infrastructurele ontwikkelingen, die worden sowieso van plan om te doen. Want het heeft ook te maken zonder meer met, was het lachen dat ik een dialect wil doen. Ik ben niet zo, ik ga verder. Ik gooi maar van spontaniteit zo. Was dat spontaan? Ja, wat kennen. Ja goed, die infrastructurele ontwikkelingen, dat heeft veel ook te maken met verkeersveiligheid. Hè? En zeker ook dadelijk de foodmarkt wat gaat komen op de markt, verwachten we toch wel verkeerstechnisch wel het een en ander gaat gebeuren. Maar noem specifiek de ontsluiting van de oude Asterbergerweg, zo zal ik het noemen. Ja, als je daar zelf al eens hebt gereden met de auto en aan of de kunst van de rotonde af. Die afstand is heel kort. Dan weet ze nooit, ga je in de minst nu rechtdoor of ga je rechtsaf of wat gaat de verkeersbeweging maken. En mede ook om die problematiek nu te ondervangen, verlengen wordt de Diepstraat. Mooi langs het toekomstig parkeerterrein van de grote voetmarkt wat er gaat komen. En dat heeft te maken met de ontsluiting, maar met name verkeersveiligheid. Verkeer zit ook bij mij in de portefeuille. Dus ook daar kijken we heel kritisch naar, want dat vinden we heel belangrijk. Beb, dat is zo'n groot ding, Christen en Eg. En is dat gaat hoe sticht nou uitkijks? Dat ze lekker goed kunnen shoppen, 2 grote tasjes bieden, gaan ze lekker de winkel in om te gaan een boodschap te doen. Proeven links of rechts. Ja, dat proeven, dat zo nog niet mijn eerste keuze zijn. Nee, maar ik denk wel dat als men zou willen, dat men wel een verband kan leggen tussen zo'n centrum en de mogelijkheden voor een museumbezoek. Hè. Ik beperk het nu tot dit stukje. Kijk, we hebben Hoogteplat. Het is eigenlijk best een bepalend beeld voor mij als echte neer. Ja. De plaats blijft de plaats. En daar ligt ook het museum.
ik denk ook dat we ons best moeten doen om dan evenementjes te hebben in het museum die mensen aantrekken. Zoals ik dat op dit moment. Dat kan een win-win situatie zijn. Zeker, Ja. zeker. Dus ik ben, als je nu bedoelt dat ik moet zeggen, nee, ik vind er niks aan, dan zo gelegen. Men moet ook kijken naar de toekomst. En de toekomst is niet hetzelfde als wat voor. Ja. En dat kan positief zijn. Ja. Het is ook vies erin stuizen. Duidelijk. Heel even, Peter, dan ga je op dit moment de planrondje, tenminste, dat heb ik gelezen. Ik hoop dat ze dat kind, dat ze dat inderdaad ook kent. Zullen de plaats gaan overdekken? Met een hele grote tent. Ja, tent vind ik een beetje erg tentcel? groot woord. Ze We willen hebben het gesprekken namelijk gehad. echt gaan We hebben gesprekken gehad in het verleden. Is het fenomeen bruisend echt heeft heel erg de kop opgestoken. En men houdt ook wel een punt. En het idee om de overkapping te maken op een plaats is dat waar ik zelf in Oostenrijk met geconfronteerd werd. En later ook op het Oktoberfeest in Sittard. Wat ook met de coronaregels enigszins aangepast heeft moeten plaatsvinden. Buiten gebeuren. En we gaan er in ieder geval een pilot doen op een plaats. We houden dat eerst gedacht om dat nu met het platspektakel te doen. Maar wellicht gaan we het nu doen waarschijnlijk met de Music Night. Maar je gaat het dus wel doen. We gaan er een pilot doen, ja, door een hoge overkapping. Ja, zeker misschien 10 meter hoog, minstens. Moet ook over alles herkennen. En het is gewoon een pilot, een proef van geet het op een plaats. En wat zijn de consequenties ervan als we zo gaan doen? En kunnen we er niet weer met? Dan kunnen we niet iets maken, een mobiele overkapping, laat ik zo maar even zeggen, wat door de gemeente beschikbaar gesteld werden om grote evenementen te kunnen organiseren, waar een overkappeling geplaatst kan worden, goed tegen de zon, maar ook goed tegen regen. Duidelijk. Ja. Maria. Ja. Van Pees. Floor, Ja. je staat hier in het centrum van Nieuwstad. Dit is een eenmalige gebeurtenis. Hè? Ja. Dus je hebt of tickets of je hebt geen tickets. Hebben ze er geen op spek gehad. Ja. En dat moet snel zijn, want op is op. Want je ziet het begon voor te veel verkopen. Ja, nou de voorverkoop, de verkoop is gestart. Hè? Dus de luik in de kaarten kopen. En de eerste berichten zien dat het ontzettend goed gaat. Dus, Bas, hoeveel kaarten er verkocht? Hoeveel er nu zijn verkocht al? Volgens mij geen 750. Zo, 750 kaarten verkocht. Er kunnen Ja. bijna 2000 lui op een maand, hè? In totaliteit, dus tribune en standplaats. Ja, dus dat is minstens verstandig niet, dus ik moet het even vertalen. In totaliteit, ja. Ja, oké, duidelijk. Dus dit is een evenement hoe behoorlijk ook het geld in omgaat. Je hebben een hele hoop sponsors. Die mogen ze wel allemaal noemen, want dat zijn allemaal, dat is de gemeente, onder andere de gemeente Echt-Zuster, de gemeente in Mezeik duiten in met, ik weet dat de gemeente zelf kan duiten in met. Ik heb een hele hoop extra Cita Slow duiten in met, als ik me niet vergis. Kijk nou even de Ja, dat is een smal stukje Nederland. Ja, regio. Ja. Kortom, je hebt nog het stichtingen, organisaties en welwillenden die wellicht daar op alle manieren in willen helpen. ja, gelukkig. Wanneer is dit voor u geslaagd? Jeetje. Denk eens even over die vraag. Ja. Laat eens even op die indalen. Denk er eens even over na. Beb, hier hebben we een museum. Dat museum dat moet zich ook voor een groot gedeelte zelf draaiend houden. Dus wie de meeste stichtingen trouwens. Je hebt de ambitie dadelijk om een prachtig ding te gaan maken met vrouwen en de misdaad. Dus de zware vrouwen. Hè? Dat is maar even nummer gemakshalve. Wanneer moet dat zien de aanvang hebben? Wanneer moet dat er staan? Wie ik je al aangaf, de bedoeling is dat we in het najaar, en of ik nu zeg oktober of november, dat we dan daarmee klaar zijn. Dat wordt voor dit jaar.
Dit jaar. Ja, dit jaar. En in verband met de corona-omstandigheden kan dat natuurlijk zo uitgesteld worden. Want dat is de vraag, hoe ik het vroeg. Ja, als het nu weer erger zou worden, kijk wel eens in die 2 jaar dat ik er ben, 5 keer op en 5 keer toegegangen. En Dan zit je dat dus is nog niet toe. bevorderlijk. Het is voor niks bevorderlijk Nee, geweest. dat is natuurlijk niet. Dus we hopen dat we nu een formule hebben gevonden dat we door kunnen blijven werken. Duidelijk. En dan kan ik het antwoord geven, dat wordt in het najaar. Die uitnodigingstijd, doe ik heb stand terug en dan gaan ze dan vertellen wat er allemaal zit te gebeuren. Absoluut. Ja. Floor. Dan breng ik de beveiligers met. Ja, maar Het is goed om te weten dat weer een... Ja. Ja, Ik moet zeggen, ik ben heel even te mooi voor tijd. Ik ben even te mooi natuurlijk. gebeurt dit gewoon wel. heb je ervan nagedacht? Ja, eigenlijk is het geslaagd als we gewoon op 2 juli ons passieverhaal kunnen gewoon laten zien, horen. En nu kunnen gewoon beleven het evenement wat we gewoon heel groot gaan opzetten. Ik denk dat dat gewoon het doel is. Het gewoon doen op 2 juli. En jullie komen en genieten en absorberen. En, Ja. Mooi. Ja. Alvast heel veel succes, vooral Dank. met die eigen rol. En uiteraard Ja. ook heel veel succes gewenst aan al die collega's. Uiteraard ook aan Bas. Ja, ga ik doorgeven. Fijn dat ze er was. Ik zie niet dadelijk in het najaar terug met een niks aantal zware vrouwen. Pak zo met de Ermblotse vrouw komen. Wat dacht je? Dan hebben we direct een team met Ja. beveiligers bij ons. Peter, heel veel succes met de verkiezingen van de aankomende periode. Ik bedoel, ik wens je het allerbeste. Ik wens je allemaal het dankjewel. allerbeste. Ik wens je een goede rit naar huis. Het geldt ook voor dich, Bas. Het is weliswaar aan de achterkant, maar iedereen ziet ik nog. Dan doe ik ook afkondigen op zijn plat. Klaar. Dat betekent dus dat je hebt gekeken naar aflevering 6 van het programma In Beeld. Volgende week aflevering 7. Dan proberen we toch wel uit aan te kallen. Maar dan toch wel een beetje aan die gewend. Wat mij betreft, veel plezier. Heel veel bedankt voor alle mannen en vrouwen die hier achter de schermen hebben gewerkt. Want ik heb geen idee wat die gebeurt. Kom eens een keer kijken, van nuttig uit. Kom eens een keer kijken en vraag eens of je het kunt komen kijken bij de uitzendingen. Is absoluut de moeite waard. Dat is een aanbeveler. Maar ja, veel zijn het gepassioneerde gek op dat gebied misschien. Verwens ik een fijne avond en Geert tot de volgende week. Hoi.